belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het Curaçao Medical Center draait en verleent zorg aan de bevolking van Curaçao zoals het moet doen, maar financieel is de situatie nog steeds verre van rooskleurig. Dat zei directeur Gilbert Martina vandaag bij de presentatie van de jaarcijfers 2020. Het ziekenhuis kan zo niet langer door blijven draaien. We doen het wel en er wordt elke keer zorg verleend en ook krijgen de mensen tot nu toe elke keer hun salaris. Maar de vooruitzichten op financieel terrein zijn niet goed en dat heeft te maken met het feit dat er meer uitgaat en te weinig binnenkomt en dat er geen overeenstemming met de overheid en SVB is over de inkomsten. Het CMC betaalt salarissen van het personeel en levert zorg aan de patiënten, maar andere zaken kunnen niet betaald worden, zoals de huur aan CMC vastgoed. En daarom heeft CMC vastgoed al een schuld van 33 miljoen. En dat betekent weer dat apparatuur op dit moment niet vervangen wordt en ook in de toekomst niet vervangen kan worden. Dat heeft op de toekomst gevolgen voor de kwaliteit voor de zorg. Dat zei Dito Garmes, directeur van CMC Vastgoed, tijdens de persconferentie van de directie van het CMC vanochtend. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais da comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você combina a bo. De situatie in blok 1 van de SDKK-gevangenis is miserabel. Dat zegt de Human Rights Defense Curaçao. De organisatie heeft gesproken met ongedocumenteerden die al voor langere tijd vastzitten in blok 1. En zij klagen over heel veel muggen, weinig ventilatie en nauwelijks ruimte tot recreatie. De Human Rights Defense Curaçao roept de overheid op om hier iets aan te doen. Er zijn verschillende sociale woningen klaar voor mensen om binnen te trekken, maar dat gebeurt niet omdat er nog steeds onduidelijkheid is over de huursubsidieregeling. Dat zegt de minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roetnilda Larmonie Cecilia. Ze betreurt de situatie en zegt vandaag in de Extra er alles aan te zullen doen om te zorgen dat de regeling op orde is en mensen hun woning kunnen betrekken. Gisteren is de bouwvergunning afgegeven voor de bouw van het project Residencia Aria. Dat is een groot luxueus appartementencomplex aan de Lieraweg. Minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, was gisteren blij met het overhandigen van de bouwvergunning. Er wordt 13 miljoen gulden in onze economie gestopt bij de bouw van dit complex en dat is goed nieuws, aldus Cooper. Voor de tweede keer in 1 maand hebben inbrekers hun slag geslagen bij VSBO Sint-Joseph. Volgens directeur Nadiluska Sambo zijn de inbrekers er vandoor gegaan met verschillende ramen en verschillende airco's. Het is opnieuw een klap voor de school die probeert zo goed mogelijk onderwijs te geven. Maar dergelijke incidenten zorgen er wel voor dat we klap na klap te verwerken krijgen, aldus directeur Sambo. Lezers van het tijdschrift Scuba Diving Magazine hebben Curaçao opnieuw gekozen tot een van de mooiste duikbestemmingen in de Cariben. Dat is goed nieuws, zo zegt Dive Curaçao in een reactie die tegelijkertijd een oproep doet aan alle bewoners van Curaçao om ervoor te zorgen dat onze onderwaterwereld zo mooi mogelijk blijft. Hierdoor zullen meer mensen naar Curaçao komen en komen duiken. Dat is positief voor het eiland. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal,
vers van de pers.